We doen nog een gedichtje uit dit boekje van Annie M. G. Schmid. En het heet En niemand die luisteren wou. Dit was dan de freule van Roetsvidrele, die iedere dag op de harp zat te spelen. Zij speelde zo prachtig van ringpingeling, maar niemand die ooit naar haar luisteren ging. Ze speelde sonates en ook sonatines en riep op een keer, kom, mijn huisknecht Marinus. Jawel, zei Marinus, wat is er, wat is er? Ga naar de baron en ga naar de minister. Ga naar de majoor en de kolonel. Ik geef een concert, misschien komen ze wel. Marinus ging heen om het mede te delen. De freule van Roetsvidrele zal spelen. Maar ja, de minister was ook niet van gisteren. En zelfs de baron zei dat hij niet kon. En de kolonel geloofde het wel. En ook de majoor, die gaf geen gehoor. Zo was het nu eenmaal, zo stond het nou. En niemand die luisteren wou. En toen zei de freule van Roetsvidrele, moet ik dan voor niets op die harp zitten spelen? Mijn fraaie sonates, mijn prachtsonatines, voor helemaal niemand. Kom, huisknecht Marinus, ga heen, neem de fiets en ga overal bellen. Ga iedereen van mijn concerten vertellen. En nodig ze uit, je moest maar eens gaan naar de advocaat en de kapelaan. Ga heen en vertel het ze allemaal, de ingenieur en de admiraal. Marinus ging heen om het mede te delen. De freule van Roetsvidrele zal spelen. Maar de kapelaan, die vond er niets aan. De ingenieur riep, weg van mijn deur. De admiraal was niet muzikaal. En de advocaat wou niet meer op straat. Zo was het nu eenmaal, zo stond het nou. En niemand die luisteren wou. Wel, wel, zei de freule van Roetsvidrele. Voor wie moet ik hier dan de harp zitten spelen? Och, ga even kijken, mijn huisknecht Marinus. Ga kijken of ergens nog iemand te zien is. Marinus zei, freule, hier toe in huizen zijn enkel de muizen, alleen maar de muizen. Wel, zei toen de freule, laat binnen. Dan ga ik meteen mijn concert maar beginnen. Ze speelden van ping, pingeling, pingelang. Daar kwamen de muizen van achter het behang. Ze dansten de polka bij deze muziek. Ze waren een dankbaar, aandachtig publiek. En toen het stuk uit was, toen kwam er applaus. Eén muisje, dat klom in de freule haar kous. En riep, zo mooi hebben we nooit horen speulen. Lang leven de freule, lang leven de freule.